elke vrijdag en maandag vanaf 8 uur de Keukenkampioendivisie. Live bij Fox. Eindhoven won maar 1 van de laatste 5 wedstrijden. Vorige week was dat. Op bezoek bij Dordrecht werd het 3-0. Maar ze komen wel op achterstand tegen Helmond Sport. Het doelpunt is van Jordan van der Gaag. 19 jaar. Zijn eerste doelpunt in de betaalde voetbal. En dat is een opsteker voor Helmond Sport. U weet het. Nog die nog geen wedstrijd wist te winnen dit seizoen in de keukenkampioendivisie. Dit is slordig balverlies van Jansen. Dan gaat Elisha er met de bal vandoor. Dan is dit Branko van de Bomen. Kapbeweging is fraai. Het schot wordt nog aangeraakt. Maar valt wel binnen. De topscorer van Eindhoven. Hier met zijn 4e van het seizoen. Met een beetje geluk. Maar wel 1-1. Dan is het heel lang wachten. Totdat Eindhoven de wedstrijd naar zich toe gaat trekken. Daniels. Buitenop bij Jansen. Daniels met de voorzet. En daar is de kopbal van Marcelo Lopez. 5 minuten voor tijd beslist hij deze Brabantse derby. Vorig seizoen werd het 3-2. Nu wordt het 2-1. De ploeg van Nascimento wint dus. En de ploeg van Rob Alflen wint weer niet.